Hey, Teveldine. Hallo. Wietse Wee. Wietse van Herma. Wunder. En Tycho en Willem. Hey Wunder. Jannie hier even, dan nemen we die mooi naar achterin. Leuk dit, hè? Maar ze groeien flink hoor. Jannie. Kom maar. Kom maar. Kom maar, ja. Goed op Jannie. Nou kom maar, gaan we wandelen. Wunder. Walide, mag je wat vragen onderweg? Ik zag dat het eerst meer. Die groeit, hè? Goed. Nog blijft niet tussen. Je kunt hun dat even een beetje aanwijzen. Dan kunnen ze daar even gewoon hebben. Hallo. Dit is Sam en Mick. En ben het nou familie van... Nee. Nee? Oh. Ja. Oh. Spinnen helemaal. Blomke. Sally. Hallo? Nee. Hey. Renske. Rijntje. En Boukje. Bellen. Korallen. Hey. Here we have Glendy. Hey. En Brecht. Hoi. En Hester. And Glendy is inside as a friend for Hester en Brecht.
Korallen, Belle, Blomke, Sally, Rijntje. Oh, Rijntje sees something again. I think that there's just a party over there. Oh. Oh no. Oh my. Kom maar. Dit is echt ervan. Het gaat hartstikke goed. Neem maar even rollen. Zo blij. Hé, Bouke. Ja. Op de zorgmoeder zijn. Brecht en Hester. Zoeken? Doe maar mee. Kom maar. Bellen, korallen. Rijntje, Boukje, Blomke en Sally.